my dear love. Later is een gladde, zwarte spiegel daar. Je weet nooit hoe diep het is of hoe koud. Als je kijkt of je de bodem ziet, zie je alleen lucht. Scherper dan de lucht en wolken. Scherper dan de wolken en je gezicht dat meer op jou lijkt dan jijzelf. Het water is traag en dik als stroop. Je kunt niet verdrinken daar. Je kunt alleen maar stikken in kwaad water. Kwaad water gaat over een groep jongeren die wraak willen nemen op Ham. Ham is een pestkop en die heeft Vlieg in elkaar geslagen. Vlieg heeft een oudere broer en die zijn broer heeft ook een vrij agressieve vriend. En toen ze hoorden dat Vlieg in elkaar geslagen was, vonden ze dat ze wraak moeten nemen. En ze overtuigen Vlieg om Ham mee te vragen om zogezegd zijn verjaardag te vieren. Met een picknick aan kwaad water. Ham gaat mee op de tocht, maar de wraak loopt uit de hand. En Ham sterft. Dus daar zitten ze dan, een groep jongeren. Die nog niet eens in het middelbaar zitten, mijn doden onder hen. Dit wordt ons nooit vergeven! Nooit, nooit, nooit! Mijn rol in het stuk was de rol van Millie, het liefje van Vlieg. Ik had eigenlijk helemaal niet door dat we wraak gingen nemen op Ham. Ik ging gewoon mee op de uitstap. En ik vond het wel leuk dat we vrienden probeerden te worden met Ham, want ik vond hem altijd wel zielig. Dus ik ben er ook helemaal niet goed van wat er uiteindelijk gebeurt. En als ik erachter kom, probeer ik iedereen te stoppen, maar dat lukt dus duidelijk niet. Mijn achtergrond als personage was ook vrij zwaar. Mijn mama is namelijk een boer, familie dan natuurlijk. En we wonen in een klein dorp, dus iedereen weet dat. De mannen komen bij ons thuis. Ik moet zelfs mijn eigen deur op slot doen, want het is anders niet veilig.